Leider na de korte kuur. Echt wel onverwachts reed Tatsuki Machida, de Japanner, hier in eigen huis. De korte kuur van zijn leven, 2 dagen geleden. Zijn PB stond op 91 punten, maar dat verscherpte hij naar maar liefst 98 punten. Alles lukte, alles paste, alles klopte. Zowel technisch als qua beleving. Ik heb echt wel wat kennissen horen zeggen. Huh? Machida? Wat was die goed? Ja, en dat is natuurlijk niet zo gek. Die Japanners zijn allemaal heel goed. Maar we hebben Machida nog niet zo vaak gezien. Omdat hij zoveel goede concurrenten heeft in eigen land. Wel was hij erbij dit jaar op de Olympische Spelen. Werd 5e. Maar dit is zijn eerste wereldkampioenschap. Ja, en dan gewoon aan de leiding gaan. Goed, de viervogel. Viervoudige Tolop als start. Jawel. En nog een keer die viervoudige Tolop gevolgd door een dubbele. Drievoudige Axel. Drievoudige Tolop erachteraan. Tweede drievoudige Axel. Ja, moest zeilen bijzetten daar bij de landing, maar hij bleef staan. Overdraaide drievoudige Rietberger. Drievoudige Loets. Drievoudige Celsov.
paar kleine schoonheidsfoutjes in de kuur van Machida. Maar wat een prestatie heeft hij hier neergezet. Wat een score staat er op het bord. Hij heeft de concurrentie, die is echt aan het zoek gaat. 94-05. Waanzinnig gewoon. En die kuur, nou, ik vond de korte kuur mooier, maar deze mag er ook zijn hoor. Echt een heel complete kunstrijder. Zeer schaatsvaardig, zeer bewegelijk. Alles even mooi afgewerkt en gestileerd. Prima interpretatie van het thema Vuurvogel. En die anderen die er nog aankomen, die zullen heel diep moeten gaan om hier in de buurt ook maar te komen. Ja hoor. Dus Hanjo Fernandez, maak je borst maar nat. De choreografen, dat is wel leuk om te vermelden, zijn Philip Mills en Stefan Lambiel. Ja. Ken je die nog? Natuurlijk, de Zwitser. Ja, heeft wel iets van de stijl van rijden ook van Stefan Lambiel. Ja, als je er zo over nadenkt, dan past dat helemaal. Wat een techniek hebben die Japanners ook, hè? Och, och, och. Ja, dat pure schaatsen. Op een gegeven moment ook uit het niet zo'n drievoudige loodsup uit passen, diep van de kant. Kijk eens wat een emotioneel moment daar met z'n drieën. Traint in Osaka. En gaat in de zomer naar de Verenigde Staten om dus waarschijnlijk om die kuren te laten maken. Hij doet dat in Lake Arrowhead. Hier dan de viervoudige Tolop. Kijk, bam. Prachtig. Dat was de eerste. En de tweede. Nou, dit was nog steeds de eerste. Dat was nog steeds de eerste. De tweede was in combinatie. Die komt hier. In de korte kuur deed hij, denk ik, met een drievoudig combinatie. Ja, viervoudig, drievoudig toloop. Dat lukte hier niet, maar dan plakte hij die drievoudige toloop gewoon hier achter de drievoudige axel. Hoor. Waarom niks niet? Mis mee. De tweede drievoudige axel moest hij eventjes heel diep gaan, heel diep doorstrekken voor de landing. Maar alles stond gewoon, alles onder controle. Rietberger was een klein beetje overdraaid. Nou ja, min 1, 1 puntje eraf. Dat zal hem niet veel deren. Twee quads, twee axels. Ja, hoge technische moeilijkheidsgraad. De PB van Hanyu op de vrije kuur is 193 punten. De PB van Machida is 174 punten. Nou, hoeveel gaat hij zich verbeteren? Hij stond al in de 90 techniek en daar komt zeker iets van 85 in de components bij. Dus dat zal rond de 175 liggen, denk ik. Hier komt een monsterscore aan en een monster PB voor Machida, als je het mij vraagt. Wow, ja hoor, 184-05, 282 totaalscore. Ga daar maar aan staan. Hij verbetert zijn PB op de vrije kuur met 10 punten. En totaal? In totaal is het 12 punten. Wauw. Nee, totaalscore. Ja, 17 punten of zo. Ja, 17 punten.